Hallo allemaal en welkom terug bij de Belgium Games. En vandaag ga ik het gaan hebben over Planet Coaster. Vandaag ga ik het gaan hebben over zowel versie 1.8, de gratis nieuwe versie van Planet Coaster, maar ook de betaalde DLC, wat ik ook in een video ga uitleggen. In deze video ga ik jullie voornamelijk gaan meenemen naar de versie 1.8 die gratis is en die iedereen kan spelen. Willen jullie meer zien van de update, dus van de DLC, dan kunnen jullie naar de volgende video gaan hieronder als linkje in de beschrijving. Dat is namelijk een aparte video. De eerste grote verandering in versie 1.8 van Planet Coaster zijn restaurants. Nu als eerst wil ik jullie al direct iets zeggen. Ik vind dat ze de restaurants eigenlijk niet zo mooi hebben gemaakt. De restaurants zien eruit zoals de hotels. Dus je maakt een hotel en dan heb je verschillende hokjes, dat zijn de kamers. Zo werkt ook het restaurant. Je zet een restaurant ingang neer en dan heb je verschillende blokken waar je restaurant of je tafels zijn. Dat vind ik eigenlijk een beetje nadelig. Ik had eigenlijk liever gezien dat zij echt een restaurant, een plaza hadden ontwikkeld en dat ze daar dan mensen konden gaan eten. Dus dat vind ik wel een negatief puntje. Maar wat kun je ermee doen? Je kan dus met behulp van een restaurant, dit blokje, kan je eigenlijk meerdere kamers eraan gaan verbinden of meerdere tafels, zoals bij het hotel. En dat kunnen we hier eigenlijk gaan doen bij de overview. Moet ik eventjes zelf kijken. Bij restaurant expansions, daar kunnen we connect more restaurants expansions. En daar kunnen we deze twee gaan selecteren, zodat deze bij ons restaurant horen en kunnen op confirm klikken. We kunnen zelf ook ons heel menu gaan samenstellen. Standaard items, dat zijn deze drie, die staan er altijd standaard in. Hoe meer menu items je hebt, hoe beter je omgeving is, hoe meer huizen er rondom. Dus dan krijg je ook meer sterren, waardoor mensen meer gaan betalen voor jouw restaurant. Nu, op dit moment zie je bij mij heel veel verschillende nieuwe gerechten staan. Dat komt namelijk vanwege de DLC die ik ook heb. Maar hier kunnen we dus verschillende elementen kiezen. Bijvoorbeeld, ik wil ook margarita hebben en die soorten pizza's. Maar we zien ook dat we een franchise fee moeten betalen van $100. Dat betekent eigenlijk dat wij de rechten moeten overkopen om deze items te kunnen gaan verkopen in ons restaurant. Met het restaurant zijn er ook twee nieuwe blueprints bijgekomen. Degene die ik het chicste vind, vind ik deze. Foodstuffs. Dat is eigenlijk een soort, hoe noem je dat weer juist? Ik ben de naam ervan kwijt. Dus dat is eigenlijk een restaurant, zoals je dus kunt zien. Maar we hebben hier ook wat ik vind dat perfect past bij een skigebied. Dit laat mij echt denken bij een skigebied. Dus dat kan je echt zo'n soort van blokhut, maar toch zo, soort industrieel-achtig. Dus dat is ook wel iets moois. Buiten de restaurants zijn er ook verschillende automaten bijgekomen. Namelijk een achttal die je gratis krijgt bij deze update. En dat is als eerste Chief Beef. Dat is eigenlijk vlees uit een automaat. Nu, ik weet dat ze in China en zo en Japan bestaan. Dus daarvan zijn ze ook gecreëerd. En ik vind het heel gek als je dat zou doen. Dit is volgens mij Cosmic Cow, dus dat zijn melkproducten-achtig. Trouwens, deze machines met een raam hebben ook een animatie. Een animatie is dat deze grijper naar de plek gaat, het item pakt en ook echt terug in het vakje doet. En deze heeft een 4-5-tal verschillende animaties. Hotdogs uit een machine, ook wel heel gek. Mixcelente, dat is volgens mij die drank. Donuts heeft ook een heel leuke animatie. Vind ik ook er heel schoon uitzien. Monsieur Friet, ik vind het heel gek als ze fritten gaan verkopen in zo'n machine. Pizza Pen, pizza's worden verkocht inderdaad in zo'n machine, dus ik weet hoe dat eruit ziet. En Tiki Shiki, ook wat met kip zeker te maken heeft. Dus dat zijn de 8 verschillende nieuwe automaten. Dan is er groot nieuws, er is nieuw vuurwerk. Wee! Jens, en een hartje, en een cirkeltje, en weet ik veel nog wat, nog een keertje. Boom, jawel. Vanaf nu kan je vormen, maten, getallen, cijfers, dat heb je allemaal nu met deze update. Daar heb je dus een gratis update met allemaal vuurwerk, en ik moet het eventjes... Hier zijn ze, de kanonnen van het vuurwerk. En we gaan eventjes naar scenery, dan kunnen we ook een keertje een kijkje gaan nemen naar ons vuurwerk. En als we hier naar speciale effecten gaan, en dan naar vuurwerk, dan zien we dus dat we hier verschillende symbolen hebben. Een hartje, Planet Coaster, een maan, en ook nog van Planet Coaster, een doodshoofd zelfs. Ster, ABC tot en met Z en ook getal 0 tot en met 9. En dan hebben we ook normaal nog een paar verschillen. Bijvoorbeeld deze, dat is een sprinkler. Ik weet niet, dat kan je bijvoorbeeld op een taart zetten. Dus dat is wel iets heel leuks. Ik weet niet als dit er ook bij zat. En nog verschillende andere dingen, zoals die candle. Ik weet allemaal niet als dit er ook is bijgekomen. Maar er zijn 42 nieuwe items bijgekomen.
Dan is er iets nieuws met triggerbare deuren. Deuren kan je nu open, dicht, kan je open laten gaan, een paar seconden laten wachten, dicht laten gaan, kan je allemaal zelf kiezen. En zoals je dus kunt zien, deze liftdeur staat open, want je kan deze op open, dan kan je deze in een loop zetten zodat hij open en dicht gaat. We kunnen deze dicht laten, we kunnen deze open laten voor een bepaald aantal seconden en ook om de zoveel seconden laten afspelen. Dat kun je allemaal kiezen, maar als we deze aan een sequencer gaan koppelen, dus eigenlijk aan deze sequencer, dus moet ik heel eventjes kijken als hij nog in onze groep staat. Hier hebben we onze elevator door, ik klik op de drie puntjes, kunnen we deze laten spelen op de trigger. De deur openen, sluiten, open de deur, pauzeer even en sluit de deur. Verander de kleur, restore, dat is nu bij deze deur wel. Maar we zien dus open de deur, dan kunnen we een pauze meegeven en dan de deur terug laten sluiten. Dus dat kan je ook allemaal zelf kiezen en dan kan je ook eenmaal dat effect laten afspelen. Dus dat is wel eigenlijk heel handig, zodat dit er allemaal is bijgekomen. Nu dat ik toch bij deze deur ben, wil ik jullie nog iets laten zien. Als we op deze deur klikken, dan krijgen we zo'n blauwe gloed. Net hetzelfde als op alle andere items die er zijn, krijgen we een blauwe gloed. Maar vroeger was dat heel vervelend als wij kleuren wouden gaan updaten. Ik wil deze kleur niet meer zwart hebben, maar een andere kleur. En je ziet het, ik klik op deze kleur en die blauwe gloed gaat weg. En dat zorgt er dus eigenlijk voor dat wij veel makkelijker kunnen zien wat voor kleur dat wij aan het aanduiden zijn. Bijvoorbeeld dit. En zoals je ziet, ik ben klaar met kleuren en die gloed komt terug, want die gloed is heel handig voor dingen die je hebt geselecteerd. Maar als je nu de kleur aanpast, gaat die blauwe gloed weg en dat vind ik echt een pluspunt. In de vorige update konden wij van het personeel hun kleuren van hun kleren al gaan aanpassen. Maar nu kunnen we dit ook met deze persoon doen die hier de ticketboot heeft. Deze kunnen wij ook gewoon van kleur gaan aanpassen zoals wij dat willen. Dus dat kan je allemaal nu zelf kiezen. Dat vind ik ook wel heel handig. Plus, ook de man of vrouw die dit pakje bedient, kunnen wij vanaf nu ook gaan aanpassen bij Customize. En hier kunnen we dan hun kleuren ook weer gaan aanpassen. Dus dat vind ik wel heel fijn dat je dit overal makkelijk kunt aanpassen. Dan ben ik nu aangekomen bij het volgende en ik ben bij iets aangekomen wat mij altijd ergde. En dat was als ik bij een attractie ga, sommigen doen meerdere rondjes, maar dat kon ik hier niet doen. Maar die toepassing is nu wel toepasbaar. Ja, als we de attractie gaan selecteren, dan kunnen we hier naar Operations gaan en kunnen we onze modus gaan aanpassen naar lapping. Dan kunnen we het aantal routes of het aantal laps gaan kiezen. Ik heb er nu 2 gekozen en dan gaat deze 2 keer deze route gaan doen. Dus je gaat 2 keer over deze baan gaan. Dus als we dat een keertje gaan kijken, een beetje versneld, dan gaan we dus te zien krijgen dat deze 2 keer deze route gaat aflopen. Dat vind ik heel handig, want vaak is het ook in het echt dat je in een attractie zit. Bijvoorbeeld een kinderattractie heeft dat heel vaak, dat deze meerdere rondjes gaat doen. Je ziet, hij komt terug aan en in plaats van te gaan stoppen, gaat hij gewoon nog een rondje doen. Dus dat is wel heel handig. Let op, als je meerdere karren hebt, het werkt alleen maar met 1 kar en het werkt ook niet bij allemaal. Het werkt dus bij niet alle types van achtbanen dat je dit kunt gaan doen. Je vraagt je misschien af, Jens, is er ook nieuw geluid? Jawel, er zijn nieuwe geluiden bij de camera-effecten. Zoals je misschien weet of nog niet weet, zijn er ook camera-effecten zodat je heel goed kunt filmen in dit spel. Maar er zijn nu ook audio-effecten voor jouw camera. Dus als je een bepaald effect hebt gezet op jouw camera, dus op deze camera, kan je er vanaf nu ook audio-effecten opzetten. En dat vind ik wel heel handig. Maar daarvoor ben ik niet naar deze speaker gekomen. Dit is eigenlijk een triggered speaker en deze speaker kan je af laten gaan wanneer er bijvoorbeeld een attractie langskomt. Maar vanaf nu kunnen we de pitch aanpassen. Wat betekent dat? Ik heb nu heel eventjes gewoon een drumgeluid genomen. Kunnen jullie horen? Dus dat is het drumgeluid. Maar als ik de pitch aanpas naar 9, dan heb je een heel ander geluid. En bijvoorbeeld naar min, krijg je nog een ander geluid. Dus je kan vanaf nu je eigen muziek gaan maken. En dan is er een heel grote verandering in het zoeksysteem. Als we eventjes naar onze scenery gaan, naar bijvoorbeeld alles, en ik wil iets gaan zoeken, trouwens, je ziet ook al een tipje waar ik naartoe ga gaan, is dat helemaal aangepast. Nu, dit zoeken is allemaal hetzelfde gebleven, maar als we bijvoorbeeld op een item klikken, bijvoorbeeld deze bank, dan zien we het volgende. We zien de tag, picnic, benches, adventure, freeform, props, we hebben tags. Deze tags laten je toe om eigenlijk heel eenvoudig ervoor gaan zorgen dat je iets heel makkelijk kunt zoeken. Deze boom is trees, adventure, tropical.
Maar je kan ook zelf je eigen tags gaan maken. Dat heb ik dus ook gedaan gehad en dat kan je hier doen. Je kan add existing tags doen, oftewel add new tag. Waarbij je bijvoorbeeld een naam kunt geven. Ik zal bijvoorbeeld YouTube noemen. En als je dan hier bij zoeken gaat, YouTube gaat typen, dan krijgen we het volgende. Blijkbaar alles wat ook met Griekse INT heeft te maken. Maar bijvoorbeeld heb ik een item Jens genoemd. En dan zien we dus dat deze ook de tag Jens heeft. Dus zo kan je eigenlijk iets heel makkelijk ervoor gaan zorgen dat je iets heel makkelijk kunt gaan terugvinden. Maar je kan ook elementen of ja, dingen gaan toevoegen bij jouw favorieten. En dan klik je hier op het sterretje. Nu, let goed op, soms kan je per ongeluk op het sterretje gaan klikken. En dan klikken we hier bij onze favorieten en dan krijgen we al onze favoriete items in ons lijstje te staan. Dat vind ik wel een heel pluspunt, want het is heel handig om dan jouw lievelingsitems direct terug te vinden. En dan zijn we op het einde van deze video gekomen. Voor de rest zijn er nog wat scenery items aan toegevoegd en ook deze steen. Het stond bij hun op hun website dat steen nummer 7 van deze versie ook iets. Oftewel is deze nieuw, oftewel is er iets mee gebeurd. Ik weet het niet, maar zij zeiden specifiek iets over steen nummer 7. Ja, hebben jullie de video niet gezien van de DLC, dan raad ik jullie die zeker aan om een keertje hieronder te gaan kijken op het linkje. Dan krijgen jullie meer informatie over wat er allemaal in de DLC zit. En vonden jullie dit een heel fijne video, gelieve dan een duimpje omhoog te doen. Raak een keer dat abonneerknopje aan en vergeet zeker en vast niet heel eventjes dat bellicoontje. Dat was mijn gsm, maar mijn naam is Jens en ik zie jullie bij een volgende video. Doei!